Mijn oudere broers die hier op Squalle van Bomans te lezen kregen oude en nieuwe buitelingen. En daarin het verhaal wat Bomans de gek ontstekt met Max Euwe, maar ook bakkers kunnen niet schaken. Bomans wie in zijn tijd een zeer tegenverneemde kwarte stikjeschreeuwer. De vier meesters, Max Euwe, Botwinnik en de Peer Oren, die deze avond aan bod waren, zaten op het podium reeds te denken. Euwe at erbij een broodje. Het is mij een raadsel waarom die man nu juist daar zijn broodjes moet eten. In het algemeen hebben meelspijzen een nadelige invloed op de denkkracht. Bakkers zijn daarom altijd slechte schakers. Dat weet mijn oudere broers zelfs heel net naar het zin. En dus hij het al heel dol net. Dat mensen fjouweren gaan ze door het plan opvetten om Bomans uit te dagen voor de schaakpartij. Nou, die schaakpartij die weer bij u in de winkel te volgen. U heeft hier zelfs een schaakboord, heel groot schaakboord maken met etalagekarton en stikken. En daarboven stier G. Bomans letterkundige en daaronder hier hij schreeuwen Zakenriemensma boterletterkundige. Dus hij zou een gesigneerd boek van hem krijgen, als hij winnen zou, en Bomans een zoekerballen, als die winnen zou. En ja, Bomans won, dus die kregen een zoekerballen. En nu hij toch van nou, ik jou net liedske, nee, 1,60 meter lang. Leo Westra van de organisatie, die hier mij zei dat hij de jaren kregen hier dat 58 jaar lang dat er een keer een schaakpartij bij de bakker plakvoen had. En zij woon dat nou weer bij de bakker dan, alleen nog dan een partij Friesdamje. Mijn tegenstander is Hans Jansen uit Amsterdam. Dat is van origine een internationaal dammer, maar de laatste jaren heeft hij zich ook een beetje taalijn op het Friesdamje. Hans Jansen die belt de set terug naar Leo Westra van de organisatie. En Leo Westra die stuurt mij een appje met de set die Hans Jansen die in heeft. Wij hebben met elkaar afgepraat dat er elke dag een set terugdoen wordt. Ik hier dus ja zijn. En toen kwam ik er later pas achter dat ik er de komende 3 maanden onver zit. Dus daar heb ik wel even wat langer over nadenken, maar vooruit. Ik heb daar zijn, dus dat we gaan het ook doen. Het is wel de bedoeling dat ik elke set de beste set vind, want ik wil net de komende 3 maanden een hopeloze positie onzien op het damboord. We hebben het er even een kwart uur hoorn. En volgens mij is bakker Siesling die is bereid om ik een zoekerbal te maken als er woon wordt terug in.